rug en hechte pijn. Zing nog eens van Rudolf. Zing nog eens die melodie. Zing die eens al gewoon. Dat oude liedje, dat lief toch altijd liedje. Dat lief toch altijd liedje. Dat lief toch altijd Zijn eerste muzikale avontuur dat beleefde hij met het JC-kwadraat. En de hit Voor altijd in de Venloneer groeide natuurlijk goed tot een absolute evergreen in het stadje van lol en plezier. Had succes met een band Blauw. Ja, en hij zong minnig liedje bij de eerste veer op Open Jokers. Hij heeft nu zijn eigen band, uit veel projecten. En daarom mag het project van zijn idool Stef Bos zeker niet onvermeld blijven. Onze speciale gast vandaag, Jacques-Paul Joeste. Fijn dat je er bent, Jacques-Paul. Dankjewel, Ja, Seth. hij is alles opgetogen. Ik zit in een allerbelangrijkste stoel. Wie vult het? Ja, ik kan niet zeggen dat ik het gewend ben. Voor mij is het niet. Kijk, ik stond natuurlijk voor de klas, dan luisteren ze ook naar mij. Maar dit is toch anders. Ik ben zeer vereerd dat ik even gevraagd ben. Nou, we zijn zeer vereerd als je hier zit. En hier zitten fantastische mensen om de geer die ik vandaag zeer zeker muzikaal kon verrassen. En dat heb ik ook heel erg goed. En zien mijn Venlo weer. Mensen willen het erop And let me be your soldier. Let me be your soldier. Ik hoef geen woord wat zeggen kunnen wat ik voel. Wanneer ik aan Venlo denk, oh oh oh. Als ik aan mijn stadje denk. Wie heb je elkaar leren kennen, Noah? Guusje en ik kennen zijn van de Vastelovend. Het was welk jaar? 2019. Toen het driespan Joshua Jubanboe was. En we als grote fan elke keer meegingen. En zo hebben we elkaar leren kennen eigenlijk. Echt vriendinnen geworden? Ja. Ja. En wilt je toen ook meteen samen gaan zingen, Guusje, of is dat pas later gekomen? Nou, we waren een keer op een verjaardag van Noah's zus, Nina, wat ook tevens een vriendin van mij is. En toen was er een liedje van Ed Sheeran stond aan en we begonnen dat allebei mee te zingen. En toen dachten we van, hey, dit is eigenlijk superleuk en het klinkt goed. En ja, zodoende zijn we eigenlijk een beetje samen gaan zingen. Ja, en wie ziet je dan uiteindelijk, Noah, bij die herfsthanen terechtgekomen? Ja, via de Hershanen organisatie hebben ze mij eerst gevraagd. En toen dacht ik wil niet alleen zingen. En omdat Guusje een vriendin van mij is, dacht ik ga Guusje benaderen. En Guusje vroeg of hij met mij wil zingen. En zo is dat eigenlijk gekomen. Dus jij was al vriendinnen, Guusje, dus dat is niet door de muziek gekomen. Normaal verbroedert muziek, maar ja, dan mag het misschien nog sterker bij je. Wat is nou de allertofste ervaring tot nog toe? Ja, ik denk toch wel het allereerste optreden met de band. Het was in de Witte op 8 augustus. En dat was echt de allereerste keer dat we echt allemaal kosten genieten van het een band zien, zeg maar. Ja, dat was in de Witte. Ja. De Witte is natuurlijk ook een plek die voor Jacques-Paul bekend is. Toen presenteerde hij zijn cd Franse Slagers het goed, hè? Klapgaand. Goed onthouden. Dan maak ik toch maar even naar Noah toe. Als je nu kijkt naar de muziek van Jacques-Paul, wat heb je ermee? Ik denk dat het een beetje legendarisch is. We kennen ze allemaal. We weten ze. De zingt ze mee met de Vastelovend en zo. Ja. En dat wat je vandaag gaat doen voor Jacques-Paul, wat is dat, Guusje? Dat is Kom Gang Mee. En ja, we zaten bij Noah toe. En toen dachten we van, ja, we kennen dat liedje eigenlijk al allebei super lang. Vinden het een super mooi liedje. Maar we hadden ook wel het idee dat we het zeg maar in een eigen jasje kosten steken. Dus daar hebben we ons best voor gedaan. Ik zou zeggen, God ons muzikaal verrassen. De bühne is voor Guusje en Noah. Dankjewel. Liefste, hey hangen, terug op de bank. Is het te vroeg voor vandaag? Ik wil dich niet stangen,
toch? Dat ben ik. Zoek ze de lamp, blief dan niet liggen in bed. Stank op en liester, huurde het gestamp, boete brandt leeg, zus dead. Oh, hey, nu joeks in de zon, dan zeg jij, kom, ga mij, dan vertel ik dich van vasteloven. Kom, dans mij, en dan duidt gans de stad ik veroverd. Liedjes cadeau van vroeger wie zo, dus tango en chulo blij. Kom, ga mij, dan vertel ik dich van vasteloven. Kom, dans mij, en dan duidt gans de stad ik veroverd. Liedjes cadeau van vroeger wie zo, en alle beginnen mij. En alle vinden Dankjewel. Dankjewel. En ik dacht een beetje, het is ook een mensen kindersfeertje, hè? Nou, ik werd heel wel gelukkig van, joh, als ik die dames zo geweldig hier zingen. Die twee stemmen samen. Ik moest eigenlijk stiekem een beetje denken aan Annie Fried en Agneta. Die kent je, misschien kent je ze niet, Abba, maar dames, Abba. gelukkig wel. Ik zag in één keer allerlei mooie nummers ontstaan, inderdaad. En nog prachtige dingen in het verschiet liggen. Ja, dat is natuurlijk een fantastisch compliment. Maar had ze nou niet een beetje met dat sfeertje, het soundje, het arrangement, een beetje mensen kindergevoel? Ja, wie de band dat oppakt, hè? Ja. Ja, zeker ja, ik zou er een beetje mee te wiebelen. Dat ze goed gezien is. Ja, heerlijk. En dit, Christel, wat vond je ervan? Ja, super. Superleuke meiden, lekker fris, lekker jong. Prachtige stemmetjes bijeen. Ook complimenten naar de band, want superleuk arrangementen ook. Ja. Ik zou me zeker blijven spelen met de Hersane. Ja, nou, dames, dat is natuurlijk een groot compliment, want hij zou ook immers helemaal te strolen even met te Zeker, joelen. En dat zeker, deed zeker. je het voor. Wat dacht je, Jacques-Paul? Ik was in één woord wel jaloers. Ik denk, Waarom? omdat ik dacht van, toch is dat kan ook met dat nummer. Ja, we hebben het natuurlijk Bart Houtemans, Mark Jansen en ik, nummer van Frans Pollux. We hebben dat heel statig gebracht, zoals we vrienden ook 2 jaar eerder brachten. En de laatste zin is ook alle vrienden door mij. Hè. Dat is natuurlijk een verwijzing dan hoor. Maar het complete pleetje wat ik huur, ook door de band en ook door het kuurtje en door die 2 heldere, mooie jonge stemmen. Ja, echt. Ik denk, ik huur hem straks zo. Als ik een vastlovers, als straks alles weer normaal is, tot ik op de kroeg in, dan huur ik alleen nog maar een versie, neem maar die van ons. Ja, en heel terecht, als straks alles normaal is. Guusje, Noah, wie was het avontuur? Ja, super. Het is zo leuk. Het is dat samen zingen, dat is superleuk. Ja, gewoon geweldig. Ja. Nou, was spannend dat Jacques-Paul dan door Veurdig zit. Ik bedoel, ja, dat is zelf van, ja, ik ken die liedjes allemaal en we zingen ze allemaal, het zijn allemaal klassiekers. Ja, en dan zit ik dan aan te kijken en de kinderen er niet even naar kijken. Te bewonderen. En wat denkt ze dan op zo'n moment? Ja, dat is zeker spannend. De dingen alleen maar, hopelijk vinden het leuk. Hopelijk denken niet, oh, wat hebben die gedaan, die meetjes. Maar aan zijn reactie te zien, was het... Ik ben echt vol lof. En ik denk, de schrijver Frans Pollux ook. Fucking hell. Dus we gaan straks, man. Vastelovens buien, ons zon heen, dat zie je. Met zijn gebrek heen door de herfste wind heen. Nooit was van een liedje die nacht, van dik en niet glas. Alle mutsen geklemd in de...
Christel, maar voordat we over de muziek beginnen, de besmoren, de hersterreinen van 6. Ja. En dat is een blaak van Veermond. Ja, dacht Mocht zich wel weg toe zijn. Ja, hè? zeker. Ik heb een hele lieve man en die heeft gezegd van Chris, geniet lekker van het even wegzien. Even geen luiers. Even gewoon Is dat genieten. dan hebben we het over Loek van de Golden Hearing Ja, natuurlijk. Loek, Hè? ja. Ja. Dus de lieve Sieste is nu toes lekker met de kindjes Ja. bezig. Missen de kleine ineens? Wat is moeder dan een beetje raar? Nou, ik vond het eigenlijk wel lekker dat ik de heel even uitkoos. Maar ik vind het ook wel heerlijk als ik daar thuis ben en dan kan ze weer lekker knoevelen. Ik denk dat iedere elder dat wel heet. Af en toe kennen ze ook achter op behangplekken. Hè? Dus dan is ze blij dat ze even de route kent. Ja. En vooral in deze tijd gewoon even muziek maken. Hè? Dat is toch heerlijk? Even wat anders. Ja, zeker. Muziek maken is natuurlijk voor dich een heel belangrijk ding. Dat is Ja. hele ruige dingen mogen doen. Pak ik natuurlijk 2 namen. Popstars, The Voice of Holland. Daar is ik allebei Ja. ingezet. Hè. Even de meest recente dan. The Voice of Holland, wat ze gedaan is. Wie waren die ervaring? Super tof. Het is echt een enorme belevenis. Het is een ganz andere wereld, zeg maar. Met allemaal die camera's. Nou, dat deed me toch wel een beetje aan denken. Het is heel bijzonder om mee te maken, maar het gaat ook heel snel. Het is zo snel weer voorbij. Ja, het is wel echt... Met heel snel bedoelt ze dan de ervaring of datgene wie het toneel zich allemaal verder ontwikkeld heeft? Allebei wel. De Ja? leeft er heel erg naartoe. En op dat moment stikt ze van de zenuwen. Dat is echt een verschrikking. En dan is het ook weer zo voorbij. En net wie... Ja, ik heb natuurlijk met Popstars dat ganse verhaal heb ik van A tot Z mee beleven. Ja. Toen was ik in één klap een bekende Nederlander. Maar wie snel dat ik bekende Nederlander was, zo snel waren het ook weer voorbij. Heb ze dat lastig gevonden? Op dat moment wel. Wie Want- was er dan met hem gewoon? Ja, dan ga je gewoon door. Ja. Wat gewoon moeilijk is de komst uit zo'n programma. En dan denk je, oh, nou gaat het gebeuren, nou ben ik er. Ja, en zo werkt het niet in de echte wereld. En dan moest gewoon heel hard knokken. Ik denk dat dat voor iedere muzikant geldt. Maar ja, zo'n goed tv-netwerk... Als ze er nu achteraf op terugkijkt, zei ze dan van, ja, misschien had ik, als ik door dit gedaan of als dat zo gegaan was, dan was het wel anders gelopen. nee. Nee? Nee, ik had het niet anders mee willen maken als dat ik het gedaan heb. Ik heb er heel veel van geleerd. Ik ben er heel erg door gegroeid. Het was gewoon een ervaring die ze me nooit meer afnemen. Ik bedoel, ik ben van in de hitkrant tot de story tot op de roeie loper geweest van diverse musicals. Ja, dat nemen ze me nooit meer af. Wat is het allerbelangrijkste wat het tegen als mens gebracht heeft? Ik denk dat ik er heel erg geleerd heb om in mezelf te geloven. Ik was altijd heel erg onzeker, ook over muziek. En heb ik nog zo straks geweest ben. Maar toen kwam ik door en dan best op tv. En door kreeg ze zo'n boost, zeg maar. Dat ze veel meer in zichzelf is geloven. En dat ze denkt, nou, ik ken toch misschien iets meer dan dat ik zelf denk. Dat is wel grappig, want als ik tegen op de bühne zie staan, dan is dat zo'n energie en zo'n power. Dan denk ik, ga niet dat iemand dit twijfelt. Ja, maar ja, als ik op de bühne stond, dan ben ik niet dat meisje wat ik neer de bühne ben. Ja. Zeg maar. Ik zeg altijd, op de bühne ben ik pas toes. Dan ben ik echt helemaal in mijn element. Ja. Maar zet me niet zo in een ruimte met allemaal mensen die ik niet ken, want dat vind ik vreselijk. Dat is heel ongewerkelijk. Ja. Hey, gewoon even terug naar de muziek van Jacques Paul. En toen zien we natuurlijk zeker voor hij. Dat is het allerbelangrijkste. Wat heeft zich van hem uitgekozen? Ik heb gekozen van een liedje van Stef Bos. Nou heeft Jacques Paul het zelf niet opgenomen. Maar ik heb wel een tekst die hij geschreven heeft. Ik heb gekozen voor het nummer Door de Wind van Stef Bos. Momenteel een hele goede hit door Sanne Hans en de beste zangers van Nederland. En Waarom heeft ze dat gekozen? ja, ik vond dat gewoon een heel mooi nummer. En ik vind wat hij gedaan heeft met die liedjes van Stef Bos vind ik zo bijzonder. Dat ik dacht, ja, dat wil ik ook kennen. En toen kreeg ik van de organisatie te huren dat hij dat nummer ook nog zelf vertaald heeft. En dat hebben ze me gegeven, volgens mij 10 jaar geleden. En wie is aan die tekst gekomen dan? Via Jeroen. Die zei toen van... Oh, Jeroen van den Berg? Jeroen dat van is den de Berg. pianist van Dick, hè? Die heeft dat nummer heeft ooit vertaald en die heeft gezorgd dat ik dat kreeg. En, Ja, we dat hebben gaan we 19 doen. nummers opgenomen, maar ik had er geloof ik al 6 of 27 hertaal. Ja, super tof. En dat is allemaal 2013 geweest, ja. Ja, kijk. Nou, dat is goed. Dick heeft een keuze gemaakt. Ja. Wees je heel benieuwd. Ik De ook. bühne is voor dich en Dank je Lollers wel. verrassen. Christel. Ik zie dich voor mij, met mijn ogen toe. Kan dich voelen, met mijn hart op slot. Ik huur dich broten, maar de beste niet. Nee, de beste niet.
voel me verloren als ik dich zo verleren en de meus nog niet sterven, want ik kan dich niet missen. Ik kan dich niet missen. Door de wind, door de regen, dwars door moren van Stijn, door de storm, als in alles mich tegen door dich, ben ik nooit alleen. Ik voel dich neven mij, als ik 's nachts op straat wil vergeten, waar in mijn ogen staat geschreven. Dicht is gebleven. En ik wil mich verleren in het hart van het winnen. En ik zou willen schreeuwen, maar ik kan alleen zingen. Ik kan alleen zingen. Door de wind, door de regen, dwars door moren van Stijn, door de storm, als in alles weg tegen door dich, ben ik nooit alleen. Door een zie van afstand, door een moor van liefde, door een land van stilte, door mijn ganse leven. Door de wind, door de regen, dwars door moren van Stijn, door de storm, als het alles weg tegen door dich, ben ik nooit alleen. Door de wind, door de regen, dwars door moren van Stijn, door de storm, als in alles weg tegen door dich, ben ik nooit alleen. Door een zie van afstand, door een moor van liefde, door een land van stilte, door mijn ganse leven. Door de wind, door de regen, dwars door moren van Stijn, door de storm, als het alles weg tegen door dich, ben ik nooit alleen. Dankjewel, jongens. Noah, ik kom even meteen naar dich toe, want Dick zoet stoel op de stoel en ik zoek dich helemaal zitten te flippen eigenlijk. Dit is geniaal gewoon. Ik zeg doen, vast repertoire, neem het op, ik weet het niet, maar doe er iets mee, want dit is, ja, niet normaal. Waanzinnig, hè? Ja, echt, Guusje, wat echt. dacht je? Ik zou het echt te genieten. Want ik zie Christel genieten. Ik zie het er helemaal in opgaan. En echt een krachtige en prachtige stem. Echt geweldig. Ja, het was voor Dick, Jacques Paul. Prachtig. En ik, ja. Wat ik ongelooflijk knap vind, is dat er enorme kracht en een explosie. En dan 5 seconden later wordt dat heel klein zien. Hè? En dat is moeilijk volgens mij. Ja, dat is kei moeilijk. Dat is moeilijk, want er is ook een bepaalde oomholing gewend.
En wie ze dat is, want ik ken dat wel, toen ik een paar bepaalde nummers heb die heel krachtig. En dan word ik heel klein, ja, dan ben ik boeterom, dan ken ik aan de zuurstof. Maar wie sticht dat is echt fantastisch, dat raakt Dankjewel. echt de kern echt gaan. Fantastisch. Dank je. Christel, ik kom dan toch weer terug op wat we het net over hadden. Ik zei van ja, ik ben dan onzeker dit. Als ik dichter zie staan, en dat is wat op mij binnenkomt, dan zie ik er immers met zo'n heerlijke frechheid, wie de Duitser zegt. Maar een gezonde muzikale brutaliteit. Dat er een oerkracht in zit. Wat gebeurt er met tegen als het toorst is? In het begin nog niet zoveel, want ik bibbel dat is niet normaal. Maar ja, als ik dan eenmaal begin te zingen, dan denk ik, oh ja, lekker. En dan is het avond en dan denk ik, waarom nou? Waarom is het al af? Dus ja, dat... Ja, dat is een heerlijke... Michiel, als Christel door ziet stralen, wat denk je aan? Ja, ik vind het, ik wil er hier ook ontzettend gelukkig van. Dat ze zo volle hoed, Gijs. En ik zie ik ook genieten van het volle hoed gewoon, inderdaad. En in één keer is het nummer afgelopen en denk ik, hey, ik kan nog wel even door, hè? Ja. Ja, precies dat. Dik ben je geraakt, Jacques-Paul. Zeker, ik ben geraakt door alles. En doorrijden doen. Absoluut, dank u wel. Oh, dat is Marietje. Dans, dans, dans. De ganse nacht met me. Dans, dans, dans. Er is Marietje, gij danst. Maar dat gaat al lang niet meer. Dus laat mij maar. Zul het kennen? Zul het kennen? Dat de leefde gaat beginnen. Wie bist jij in de muziek terechtgekomen? Ja, ik zoot er al in natuurlijk eigenlijk. Hè. Vanaf kinds af aan achter de piano en de gitaar en zo. Is dat echt van toe zoet gekomen? Ja, ik weet nog dat ik een jaar of 8 was en dat er een piano uit huis in kwam. En vanaf dat moment zat ik eraan vastgepleegd in de hoeskamer, kan je zich voorstellen. Ja. Te rammen en te proberen, weet ik, van alles na te spelen eigenlijk. Was meteen verleefd op de muziek? Verbonden? Ja. Ik weet niet of je dat ook met een huurs een instrument of een zanger en dan griep dich tijd en dan laat het dich niet meer los. Was het zo dat er bij jou thuis in het gezin meer mensen muziek maakten? Of deed je die net als de piano er neerzetten? Nou, mijn vader speelde de imiteerde een viool spelen. Dus zo als in het Venlo Symfonieorkest. Ja. Maar dat is hoe het dan toestaan. Ik weet niet of ik het kan vertellen, maar dat is gewoon ik toch doen. Dus zo toest te repeteren. En ik dacht, genonde, dat klinkt slecht, man. Jezus. En dan gingen we naar het concertgebouw en dan zo te door te spelen. Ik denk, wie kent het dat ik dat niet huur? En toen zei je later, ja, met een viool en een striekstok, dat Westig zei. Ja. Ik is ook heel goed. Eroverheer spelen, gewoon playbacken. Dus de ganse VSO heeft geplayback. Gelukkig maar. Dus in principe, dat is gelukkig niet de muzikaliteit van die vader. Ja, dat klopt, ja. Maar er is op een gegeven moment, ja, dat is heel veel beschondoen, best wel met de band Mensen Kinderen begonnen. Ja. Wie was dat? Nou, dat is... ik zou in Mexico, probeerde ik af te studeren. In Utrecht leuk, nee, ik ging gewoon naar Mexico, kijk of het doorleuk. Daar heb ik heel veel gezongen en gespeeld. En ik kwam terug. En ik woonde in Utrecht, maar met mij woonde Jacco ook in Utrecht. René Scheffer, de toenmalige zanger, woonde ook in Utrecht. Bij mij in Hoes woonde een Venlose drummer. Dus in plaats van af te studeren gingen we elke dag gewoon rond dezelfde piano. Die had ik mij gekregen naar mijn studentenkamertje. Zo te dus de ganse dag in dat hoes. Zo te muziek te maken. Echt dag in dag uit. En toen kwam de vastelovend eraan. En dachten we in één wagen, alles erin gepropt. En nog Café Symfonion later dinges. Maar heb je dus echt door in Utrecht, zodat je er echt samen We hadden door een muziek enclave, ja, we hadden een enclave. En volgens mij is dat met migranten altijd zo. Dan best ze wiet weg en dan gaat dat gevoel nog veel sterker. Zeker. Weer, hè? Ja. Ja. Dus je miste de stad Venlo, je ging samen... We gingen de muziek maken en toen kwamen we aan, de bühne op en toen gingen we eraan. Ja, en die klik met Jacco, met zijn slapbass, zeg maar, de drums en de saxofoon hadden we nog bij. Dat was gelijk raken. Maar de muzikale klik was er, maar de klik waren er ook nog het publiek. Ja, want dat was direct eigenlijk gewoon positief gezien waren de bom. Ja. Ziet je ook niet, Een bom, Michiel, ja. een beetje de grondlegger van de bandcultuur zoals we die nu in Venlo kennen? Ik weet het niet, maar we waren wel heel lang de enige wedstrijd. Daar had ze Drekschaters al een singeltje gemaakt, maar die speelden niet. We waren de enige band. Ja. En het was zo tof dat op een gegeven moment nog een band en nog een band. En
overal, en wie know, dat duidt me vandaag ook goed, dat ik met die jongens heel aan stoon en die ook allemaal spelen. Dus toch geniet je ook echt van. Enorm, Maar, ja, erg enorm. Bandcultuur, Jacques Paul Joest, de hit, Ja. ook een eigen band. Ja. Wat heb je met Jacques Paul Joest te zien? De muziek, met de band, met de projecten die je duidt? Ja, we treffen ons natuurlijk heel duik en dan lopen we bühne op, bühne af, weet je wel, en dan passeren we ons. En wat ik van Jacques Paul ontzettend mooi vind, is zien taalgevoel. En zien de manier waarop... ik weet dat op een gegeven moment, zoals ik slauw of te lezen, had ik zo'n bundeltje met al die gedichten. Ik kan trouwens ook heel mooi zingen, die gedichten. Ja. En toen zag ik dat hele, oh verdomme, hetzelfde liedje, De Verre Prinses, of hetzelfde gedicht, had het goed gepikt. Ja. Dus ik dacht, ik heb een klik met hem qua taal. En ja, dat duidt het prachtig. Nou, te gek, wat heb je van hem uitgezocht? Ik heb het ganse repertoire doorgestruind, moest best zoeken. Dus het zijn al die verschillende projecten. En, Ja. Allemaal andere namen. maar ja, wat een rotzoeie, Jacques Ja, Paul. sorry, Maar dat moet ik nog rubriceer een het keer nou eens een rangstikken. keer een beetje fatsoenlijk. Ja. Maar ik kwam bij een liedje uit van Stef Bos, wat ik trouwens ook heel tof vind, tussen die gebakken is, nog voor die andere gasten hem ontdekt hebben. En ook stoer dat ze hem is benaderd, ook werd zo, hem door beter betrekken. En dit liedje, ja, dat is een heel prachtige melodie, een beetje gedragen liedje. En het trof me ook omdat het over iets gaat wat nog gaat komen. Dat werd ze natuurlijk nooit wie het leven gaat, maar er komt iets aan en dat wordt prachtig. En wat is de titel van het Dan weet ik liedje? het al. De dag gaat komen, het oor gaat slaan, Den Haan zal krijgen. dat ik dich zijn en stil blijf staan. En het mooie erin, er zit één zin in, de haan zal krijgen, de haan zal krijgen. En ik zou mezelf verrooien. Dat klinkt bijbels, maar dat gaat natuurlijk ook over de vastelovend. Dat Zeker. doe je ook eens aan, hè? Absoluut. En dan is het rondje gemaakt. Dan zien we weer toe. Dan wil ik dich vragen, neem die een plaats in en ga ons lekker muzikaal verrassen, Michiel. Michiel van der Grinten. De dag zal komen, het oor zal slaan. Dat ik dich zijn en stil blijf staan. En alles loopt te waar het is. Het is geschreven, het is beslist. De dag zal komen, het oor zal slaan. Mijn oude wereld zal vergaan. De moor zal vallen en de grens verdwijnt. Ik zal nooit meer dezelfde zien. Een dag zal komen, het oor zal slaan. De haan zal krijgen en ik zal mezelf verrooien. Voor dich, voor God, voor altijd, voor zolang het zal bestaan. Damn you, man. Oh, wow. Fucking echt goed, zeg. De dag zal komen, het oor zal slaan. De zon zal nooit meer ondergaan. Het licht zal blijven en de nacht verdwijnt. En ik zal nog hetzelfde zien. Een dag zal komen, het oor zal slaan. De haan zal krijgen en ik zal mezelf verrooien. Voor dich, voor God, voor altijd. Voor dich, voor God, voor altijd. Voor zolang het zal bestaan. Voor zolang het zal bestaan. Oh, Michiel. Ja, Fantastisch, man. Echt hoor. Goddomme, ik ben er echt... ik schrik er gewoon van. Nou, wat wat- raakt dich nu zo, Jacques Paul? nou het nummer... Los van het feit dat Michiel dit prachtig zingt, want in een prachtige stem. Michiel zingt het zo uit zijn hart gemeend, merk ik. Omdat hij gewoon echt volgens mij ganz snap wat het liedje vergeet. En de band speelt het zo fantastisch.
En het heeft een hele speciale betekenis voor mij, dit nummer. Want dit is het eerste nummer van die 19 nummers van Stef die ik gemaakt heb. En dit is het eerste nummer waar ik aan Stef heb opgestuurd. Waar 5 minuten later op reageerde. Van potverdorie, Jacques-Paul, je maakt het mooier dan dat ik het ooit gemaakt heb. Zo. En dat ik het ooit gemaakt heb, zo zag je het. En wat Michiel nou doet, is echt mooier dan wat ik er ooit van gemaakt heb. En dat meen ik echt oprecht. Ik ben echt onder de indruk. Wie vult het, Michiel, als de Jacques Paul er zo op precies reageert? Dank u wel, jong. Ja, Prachtig liedje. Dit is het heen naartoe gebracht naar Venlo. En het is het in het Venlo's naar heen naartoe getrokken. En volgens mij is het iedereen begreep dicht en wat ze met die tekst is gedaan. Wie veel mensen hebben elkaar ontmoet ergens op een boerenmoosbal. Ik zelf ook namelijk. Hè? Gewoon door beginnen zoveel nieuwe levens. Ja. En dit is een iconisch nummer. Echt. Ja. Dat komen we niet meer kwijtraken. om mee te Nee, trekken. neem eens kind het nummer, hè. Maar het is best de Stef Bos-fans kennen het natuurlijk. Maar dat is niet zo wel een punt aan. Want dan wil ik ook even een brug maken door de dames. Stef Bos is natuurlijk nu in de einde keer bij een groter publiek bekend geworden. Want ik neem aan, Guusje, Noah, je kost Stef Bos niet voor dat hij een beste zangers mee deed. Klopt dat? Nee, ik niet, persoonlijk. Van zijn shows en zo wel een beetje, maar qua muziek, nee, eigenlijk niet. En ziet je door geraakt door Stef Bos, door de muziek? Ga je dan anders luisteren? Nou, ik kan wel zeggen dat ik geraakt ben door Michiel. En ik vond het echt prachtig. Ik kreeg echt een brok in de keel. Ik ook. Ja, echt heel erg mooi. Michiel begon het liedje en hij noem ons allemaal, denk ik, mij in zijn reis door het liedje heer. En de bleef aan zijn lippen vastgeplakt, Ja. om maar zo te zeggen. En hij noemde zo mij en ik was alleen maar denken, ja, Ik werd er ook zelfs een beetje razelig van. Zo Ja, ben ik onder de indruk. Echt, Ja. echt serieus, Michiel. Echt. Christel, ik Allemaal. zocht dich ook een paar keer strollen. We hadden ook contact en ik zocht dich strollen. Toen dacht ik, dat liep natuurlijk vast niet aan mij. Want zo Nee, bijzonder ben ik prachtig. niet. De kost van de Och, zeg. De emotie van het liedje kon u echt voelen. En dat Ja. vond ik gewoon mooi. Dat zoek ze aan iedereen en ook aan Jacques Paul dat hem dat aangreep. Ja. Ja, dat is toch prachtig als muziek dat kan doen. Ja, het echt raken, het los. Ja, dat het is willen gewoon we. fantastisch. De kost echt voelen dat het uit in tenen kwam. En ja, prachtig. Nou, het was prachtig, Michiel. Super bedankt. De band fantastisch. En mij bliezen we natuurlijk met deze reactie van deze. Ja, luister, en als ik het dadelijk allemaal toezet, dan stuur ik het ook naar Stef Bos op, want hij vindt dit ook grandioos. Dat weet ik zeker. Dat gaan we doen. Jacques Paul heeft een aantal prachtige muzikale verrassingen gekregen. Zeker. Wie is er over de geer gekomen? Als een wermedeken, maar dat klinkt allemaal heel klef. Maar ik ben even uitgenodigd. Ik wist echt niet wat ik kon verwachten. En ik ben gewoon geschrokken van de hoge kwaliteit. En van alle indrukken. Van de zangers, van de zangeressen, van de band, van Dick zelfs. Van alles en iedereen. Ja, serieus. Daar Echt kreeg waar. het heel warm van als ze dat ook nog benoemt. Maar nogmaals, te gek dat ze het zo ervaren Ja, hebben. serieus. Hier even naar dicht toe. Ik bedoel, hij is gestudeerd in Tilburg. Ja. Je is een jong echt van de binnenstad. Ja. Opgegroeid in die binnenstad. Ja. Verankerd in Venlo. Ik denk dat toch ook de liefde voor die stad zo diep zit bij dich. Ja. Dan ga je naar Tilburg. En toch is Tilburg ook een stad waar ze verleven is geworden. Ja, ik heb 6 jaar in Tilburg gewoond. En ik heb er, toen ik in Venlo kwam wonen, toen ik heb gestudeerd, heb ik er 6 jaar gewerkt als leraar. Dus ik heb er 12 jaar van mijn leven doorgebracht in feite. En het is geen mooie stad, maar het is wel een topstad. En het is een prachtig volk. En de studentenleven is toch geweldig. En ik hou van Brabant. Dat is een fijne tijd gehad in Tilburg. Wat duidt die stad Venlo met dich? Die stad Venlo, ik heb dat ook gezongen in een van die liedjes van Stef. Dat heb ik de Tilburgse Tuinstraat genoemd. Ik loog op mijn bed in de Tilburgse Tuinstraat. En daar zing ik op een gegeven moment dat ik heimwee heb naar mijn stad. Maar toch vooral, en dat is ook een beetje wat Michiel net zei, dat ik heimwee heb naar mijn dialect. En dat klinkt heel vreemd, maar ik heb gewoon een heimwee naar mijn taal. En, Komt dat ook door die vak? dat komt zal ook door mijn vak komen. Ik ben natuurlijk heel talig ingesteld. Ik heb Nederlands gedaan. Ik heb academie journalistiek een tijd gedaan. Ik ben schrijver en ik geef Nederlands. Ja, het heeft natuurlijk allemaal met taal te maken. En daarom ben ik ook zo gek bijvoorbeeld van Stef Bos. Dat is ook allemaal zo prachtig, die talen en die woordspelingen en die zinnen. Dat is allemaal prachtig. Maar toen ik in Tilburg zo merkte ik dat ik het dialect miste. De misdende dialect. Uiteindelijk komt ze dan terug in Venlo. De memoreert net zelf al aan het project voor de muziek van Stef Bos.
die grote idool. Wat raakt ik zo aan Stef Bos? Stef Bos heeft mij... ik heb dus 2 cd's gemaakt van Stef, zijn muziek. En ik heb 4 keer met hem op de bühne mogen staan in Maastricht en in Venlo en in Wiert en in Venrooy. Wat mij toch aan raakt, die heeft mij eigenlijk door mijn ganse leven getrokken. Vanaf mijn 18e en 19e, toen hij met papa kwam, dat was toen zijn grote hit. En is dit nu later, dat was ook een grote hit. Ben ik alleen maar Stef Bos en Herman van Veen gewoon beluisteren als ik in Tilburg was. Dan luisteren ze er heel veel naar. Maar dit hebben ze dan op een gegeven moment voorrecht gehad. Ook door talent als het maken van de teksten, het zingen, om met Stef Bos in contact te komen. Wat me dan afvraag is, dat is die niet doen. Dan komt ze hem tegen. Dan loopt ze ook het risico dat een stuk van de magie kapot gaat. Omdat het misschien een andere mens blijkt te zien. Dan degene die ze kent op het podium. Wat heeft die man bij zich losgemaakt wie ze hem daadwerkelijk ging ontmoeten? Nou, toen wordt die magie alleen maar groter. Want het bleek gewoon een heel normale jong te zien van vlees en bloed. Gewoon met 2 voeten op de grond stond en gewoon een heel erg goed talent had. En dat wellicht wel wist, maar door zo normaal mogelijk mee omging. En die leed echt alleen zijn woord spreken op de bühne. En alles maakte hij zelf. Hè? Zijn muziek, zijn teksten, alles, de arrangementen, alles. En dat is toch fantastisch als ze dan 34, denk ik, cd's heeft gemaakt. Met alleen maar muziek die mij bijna van 95% alleen maar kan raken. Muziek die ik kan raken, muziek die ik geïnspireerd om iets te doen. Er zou het ook weer een hele lange tijd voort. Als ze bijvoorbeeld heel dat mij is gedaan, ook bij Open Showcase. Heel veel liedjes bij de Winnende Veer gezongen. Dus is zelf al als ik ben er nog het wat serieuzer kon doen. Zonder het negatief te willen interpreteren. Vindt ze de vastelovensmuziek dan niet serieus? Oh, jawel, zeker. Kijk, ik ben in 1994 natuurlijk met mijn goede vriend Chris Tenu, Chris Vervoort, Joost Cornet en Glenn Corneille. Zien we natuurlijk begonnen met Voor Altijd in de Venlo. Dat was mijn allereerste ervaring, muzikaal gezien op de bühne. Ik zou het vroeger bij Joke's Toekomst en ik was voors en ik was natuurlijk... en daar vond ik zo'n magische ervaring in de Maaspoort. Maar dan nog het verder. Ja, en daarna zien we met Blauw begonnen. Ja. En dat heb ik een jaar of 4 gedaan. Ook 2 cd's, een Nederlandstalige cd. En daarna vroeg Frans, ik weet niet meer precies hoe het ging, of ik met Mark Jansen Vrienden wil zingen. En dat wil ik wel. En toen hebben we de Bart Houtemans bij gevraagd. En toen hebben we dat met ons 3 gedaan. En nou, dat had natuurlijk ook... Dat was ook in een stamp. Hoor. Dat waren Komgang mee was ook in een stamp. Maar wat bedoelt ze dan in essentie met het gevoel van... Ik wil het wat serieuzer doen. Omdat de muziek van Stef Bos dat vroeg. Dat ze zegt, ik moet er uitstappen, want anders ben ik niet meer geluidwaardig. Nee, dat niet. Want dat gaat niet. Maar ik wil op Aswoensdag ook bier. En ik wil mensen ontroeren. En ik wil, ik heb geen, hoe zeg ik dat nou? Ik ben een hele vrolijke jong, maar ik heb het meeste genot als ik mensen bijna met tranen in de ogen een zaal zien worden. Niet bezwijt, zo lachen. Zo zit ik gewoon niet in eind. Dan schreef ik zelf ook wel eens als een week een diedel. Hè? Ja, een week fladder. Een week fladder. Ja, dat ziet die weer, dat klopt toch? Hè? Ja, ik ben zo, man, ik ben een ongelooflijke week een diedel, fladder. Wie zit ook wel eens nu? Wie zit ook wel eens nu? Maar als het over muziek en ook over films gaat, echt serieus. Ik had niet van die actiefilms. Ik wil zo'n 19e eeuws Engels drama zijn. Daar had ik van. Ik wil ze ontroerd weren. Dat past ook bij dich. Ik heb neven die passie voor muziek. Heb ik een vak. Ik ben docent Nederlandse taal. Ja. De scholen zien toe. We weten wat voor een titel we leven. Dat is natuurlijk verschrikkelijk lastig. Je moet online lesgeven. Wat duidt dit met de kinderen op de scholen, Jacques Paul? Nou, ik doe er alles aan om de lessen zo aantrekkelijk mogelijk te maken voor de jongen, voor de kinderen. Ik zit op Den Hulster, op Zwaluwe zal idem dito zijn, op Lara Jakem ook. We proberen er allemaal het beste van te maken. Het is een kunst om kinderen bij die les te blijven betrekken. En dat heeft alles te maken met een goede voorbereiding. En dan moest ik ongelooflijk goed voorbereiden. En kind zich verplaatsen in die kinderen. Boeit dat die kinderen? Is dit leerzaam? En dan denk ik dat ze ook eens werken tot er zo weinig mogelijk leerachterstanden komt. Ik stel dich voor, ik zie dat het te raakt. Nou, het raakt me, want ik heb natuurlijk ook zelf 2 jongens. En ik merk sociaal tot er toch isolement is een goed woord. Maar ze missen toch wel een hoop. En dat er kunnen nemen wat aan doen. En dat nemen ook nemers kwalijk. Maar er is een mooi jaar toch redelijk naar de kloot gegaan.
Dik zichzelf de kind nemen eens wat aan doen. En we hebben ook het serieus probleem, want uiteindelijk heb ik zelf ook corona gehad. Ja, ik heb ook 2,5 bewustzijn week van last herstel. liggen. Ja. Wat is die ervaring? Dit gaan ze Nou, meegemaakt. ik heb het gezien op tv wie mensen echt krank was te weren. Ik heb nu een griep gehad of een koorts of zo. Maar ik ben 2,5 week doe het meug geweest. En ik ben kortomig. En dat ben ik nog steeds. En ik had geen geur meer, geen reuk. En ik loog. Ik was gewoon kapot. En ik had s'avonds wel eens momenten dat ik in bed lag, loog. En dacht, oh man, ik kreeg bijna geen oor meer en ik kreeg het niet onder controle. En dat is best akelig. En nu zien we maanden weer en ik heb er nog steeds last van. Maar ik wil echt niet dat ik onder een noemer weer genoemd ben allemaal die mensen die het echt gehad hebben. Die in het Ik ziekenhuis heb hebben het echt gehad, maar die Ja, er echt heel veel last van hebben gehad. Juist. Dat zie ik fijn dat ze er ook zo openhartig over praten. Ik wil toch even teruggaan naar de muziek. Hè, want jij hebt er slotverrekening. Wat kom je nog van dich verwachten? Wat is een project? Want ze is daar ben ik nou mee bezig of dat wil ik gaan doen. Heel kort. Nou, ik heb 2 hele mooie dingen die ik dan even kort wil delen. Ik heb van een oud-hoerigheid van Jokes een aantal nummers gekregen van Funs van Grensen. Die nog nooit zijn uitgebracht, die hij hergevonden heeft. En die ben ik aan het uitbrengen met Pieter Bartel samen. En daar hebben we volgende week de 5e opname, zien 5 liedjes. En dat wordt vervolgd, om het zo maar te zeggen. En ik ben met Jeroen van den Berg in samenwerking met Umroep Venlo bezig met een podcast. Een verhaal van 8 keer 30 minuten. Dat heb ik zelf geschreven, dat verhaal autobiografisch. En het is een heftig verhaal. En er speelt De Dag zal komen. Dus dit is ook het lijkt wel of een puzzeltje in Eindveld. Speelt er ook een belangrijke rol in dat lied. En de podcast heet Het Pijnlijke Genoegen. Wanneer gaan we er iets van huren? Nou, ik begon het. Kijk, het is nog allemaal met opnames een beetje moeilijk zo. Oké. Dus dat moet even daar. Ik hoor bij mij. In mei. Dan gaan we door naar uitkijken. Wat is die muzikale keuze? Want dit gaat studentelijk ons meenemen in die muzikale wereld. Nou, ik heb besloten om niks te pakken van de Franse slaag. Ook niet van Stef. Als een beetje eerbetoon aan Chris Tenu. Een van mijn beste vrienden. Ja. Waar heb ik Blauw mee opgericht. Daar heb ik voor altijd in de Venlo mee gedaan. Wil ik een nummer wat hij geschreven heeft en wat ik altijd gezongen heb. Einde zomer met dich. En zo hoort de eerste cd ook. En zo heet ook het lied wat ik daar kan zingen. Einde zomer met dich. Patricia. Patricia. Kent ze Patricia? Ja, ik heb Patricia. Oké, in de zomer met dich. Jacques-Paul, de bühne is voor dich. Dank u wel. Ik zou zeggen, neem die plaats in. En dan komen we inderdaad zo bij het eind van deze uitzending. Ik wil natuurlijk bedanken alle aanwezige zangers en zangeressen die hun muzikale bijdrage hebben gegeven. Ik bedank de band, de Herfsthanenband, aangevuld met muzikanten uit Kwante Hippe en de Jokes Hofkapel. Maar bovenal bedanken natuurlijk onze speciale gast, Jacques-Paul Joeste, die afsluit met het nummer Einde zomer met dich. Dit was Zing de Gens voor deze keer. Heel geer, wie is de volgende keer? Hoi! Hey, werd ze nog Patricia? Ik hoop niet dat ze het vergeten is. Wie wonderschoon de zomer was, voor mij geen tijd zonder een gemis. Al die leven werd, die ze mij is toegeflust. Vanaf de eerste nacht, wie weet toen samen, zien gevlucht in de duister. Einde zomer met ik zie, lekker lopen door de stad. Samen goed gewoon op de parade, nog mensen kijken van aan het terras. Einde zomer met ik zie, lekker niks doen aan het is zo weer. Honderdduizenden sterren, vind ik een sloop in de zomernacht. In die tijd. Wat was dit toch geneten? 2 maal lang leefde ik in een roes. Mijn energie was niet te meten. Dag en nacht was ik toen van hoes. Al mijn vrienden hebben mij met rust geloten. Och, ze weten
me goed als ik verliefd ben. Kind ze niet met me praten. Eine zomer met ik zie, lekker lopen door de stad. Samen goed gewoon op de parade, nog mensen kijken vanavond terug. Nog eine zomer met ik zie, lekker niks doen aan de zoe weer met 100.000 sterren. Veel ik het sloop in de zomernacht. En als ik ooit een wens me dood, vader de gij zo'n wonderland. Dan ben ik eeuwig bij dich zien, als in die doezen en een nacht. Of gewoon maar een zon met ik zie, lekker lopen door de stad. Samen goed gewoon op de parade, nog mensen kijken van hun terras. Nog geen zomer met ik zie, lekker niks doen aan de zoe weer. 100.000 sterren, veel ik in sloop in de zomernacht. Geen zomer met ik zie, lekker lopen door de stad. Samen goed gewoon op de parade, nog mensen kijken van hun terras. Eine zomer, ja, eine zomer met ik. 100.000 sterren, veel ik in sloop in de zomernacht. In die nacht. En als ik ooit een wens me dood, vader de gij zo'n wonderloop. Dan wil ik eeuwig bij dich zien, als in die doezen en een nacht. Of gewoon maar een zomer met ik zie, lekker lopen door de stad. Samen goed gewoon op de parade, nog mensen kijken vanavond terug. Nog geen zomer met ik zie, lekker niks doen aan de zoe weer. 100.000 sterren, veel ik in sloop in de zomernacht. In die nacht. Zing